Enkele weken geleden maakte ik kennis met Cathy. Ze startte toen met bodystyling en uiteraard ben ik nu al benieuwd naar het resultaat na 10 weken. Let's check it out. Na een derde zwangerschap besloot Cathy aan haar figuur te werken. Bij bodystyling werd een programma opgesteld met een aantal doelgerichte oefeningen en passend voedingsadvies. Op het einde van iedere sessie genoot ze van de ozonhuidtherapie in de lichtcabines. Cathy, je hebt ondertussen 10 weken bodystyling oefeningen gedaan en op je voeding gelet. Vertel eens, wat is het resultaat? Ik ben bijna 5 kilo kwijtgespeeld en 33 centimeter in totaal. Wauw, dat is toch wel veel op 10 weken tijd. Had je dat verwacht? Nee, ik ben zelf verschoten, maar het ging eigenlijk vrij vlot, vond ik. Het is ook altijd leuk elke keer om de 5 flessen meten ze. En dan zie je elke keer resultaat en dat motiveert je echt voor verder te doen. Ga je nog verder aan bodystyling doen? Ja, zeker, want ik ben me bewust van als je stopt, dan dat zijn spieren dat je aan het kweken bent, dat verdwijnt direct, dus je moet blijven volhouden. Anders, Wat vindt jouw echtgenoot ervan? Die vindt dat leuk dat ik dat iets aan sport doe, zou ik zeggen. En hij vindt ook leuk dat ik terug natuurlijk mijn figuur ga bekomen van wat ik voor mijn zwangerschap had. Dus die is echt ook mee gemotiveerd om mij te stimuleren daarin. Wat was tijdens die 10 weken het moeilijkste? Het moeilijkste was, vond ik, de voeding. Ik heb echt zitten zoeken naar van oké, wat kan je mager eten? Bijvoorbeeld, ik zou nu zeggen, volle van bijvoorbeeld, om dat klaar te maken op een magere manier en toch nog lekker te zijn. Cathy, heb je tips en tricks voor mensen die bodystyling overwegen? Ik denk dat het heel belangrijk is dat je blijft volhouden en dat je 2 keer per week toch zeker komt. Want als je dus 1 keer per week komt, dan merk je daar dat het resultaat minder goed is. Dus 2 keer per week zeker komen. Michelle, je hebt Cathy wekenlang begeleid. Wat vind je van het resultaat? Had je dit verwacht? Ja, het is echt wel super. Ze heeft echt wel heel goed haar best gedaan. We weten wel, oké, die 2 keer in de week brengt het resultaat van centimeterverlies. En dat was bij haar echt wel supergoed. Het gewicht is altijd afwachten of dat ze echt wel goed op hun voeding gaan letten opnieuw. Maar ze heeft dat echt heel super gedaan, heel goed gedaan. Ja. Wil jij afslanken op een perfect natuurlijke manier, dan helpt bodystyling je bij elke centimeter. En Cathy, die is alvast zeer goed op weg.